We hebben hier nog staan de Heringbieseren en Springlevend. Twee fantastische groepen. Bekend al hier in gans Limburg, niet alleen hier bij ons op het PLK, maar ze zijn overal geweest. Dat is natuurlijk fantastisch dat twee zo'n kanjers hier op de bühne staan bij ons. Tata. Maar nu ga ik je vertellen, de naam die ik nu ga nemen, is de eerste plaats van het PLK. Dus de eerste plaats ga ik nemen. Ik zou zeggen, roffel, klats, met mij, met. Laat ik huren bokken. Want de winnaars van het PLK 2017, Springlevend! Is weer begonnen, de lol en het plezier. Tijd voor muziek en een optocht en weer. De Ja, Femke, reactie, gewonnen. Geweldig! Helemaal geweldig. Tween, Ja, ik geloof het niet, maar het zal wel zo zijn. weer waren de Heringbieseren gans dichterbij, hè? Wat blijft? De Heringbieseren waren weer heel close, hè? Ja. Ik dacht, ze zal er net weer de Heringbieseren waren. Ik dacht, toch heet de vierde beker. Maar ja, ja, dankjewel. Ik ben heel blij. Laat maar zien dan. Ja. Joepie. Van harte proficiat. Joepie! Het is weer begonnen, de lol en het plezier. Tijd voor muziek en een optocht en weer. De lucht gaat nu stralen, het leven hierop. Weer hebben vastelovend in de En ook op de feesten. Nog in het los met z'n Kijk iedereen in stralen, yes, het is weer zo wiet. De luchtweg komt vol zonnestralen, op ons vaste op het schoongebied. Wat voor diegene kennen